Als ze nou ook weer aan het filmen. Ja, blijf hangen. Dat vind je goed. Denk je dat hij heel snel gaat? Dit blijft ook. Een stukje hier. Met de blitz. Hey, gelukkig nieuwjaar! Dat was wel echt dik, jongen. Dat was echt niet normaal. Hey, hartelijk gedaan. Ik vond hem al waard, jongen. Wacht van me. Tering, moet ik weer gaan.